beste mensen, welkom bij de selectieronde van de categorie muziek kunstbende Limburg 2025. Yes! Woo! Dan zien we jullie morgen weer. Wel rusten. Slaap lekker. Welkom allemaal op de tweede dag van de kunstbende selectieronde in de categorie muziek. Wat zeker hebben we er zin in! Tot volgende week. Dit was de selectieronde van kunstbende in de categorie muziek. Volgende week. Tempo. Hartstikke idee.